Goeie, welkom weerom bij de podcast Wurd met het Wurd en met de Wraad. We zitten in de eerste serie, de sechsde sesje, en deze serie gaat over de Earste Psalm. We hebben aardig wat dingen geleerd van en over deze psalm. Het is een wijsheidspsalm. En we hebben gezien dat deze psalm gaat over twee soorten minsken. Wijsheidspsalmen werk je vaak met contrasten. En hier want hier is zo twee soorten minsken. Er binnen de minsken die haar net in laten willen met de spotters en de kweerminsken, maar die tegen nog hebben aan het mimeren over het woord van God. En daarbinnen vanzelfs de spotters. En toen hebben we zo'n naar twee vergelijkingen. Want die rjochtfeardige mensen die het zo graag leert van het woord van God, die is als een grutte, mooie boom, die Plante is aan de Wetterstreamen. Maar die oren, de kweermeisken, die spot met het woord van God, die is als het schaf dat verwaait in de wind op het tijd van de rispingen van het noord. En toen hebben we nog zo'n naar twee woorden. Aan de ene kant het mimeren of mediteren, wat betjut had. En toen hebben we geleerd, er zijn twee soorten. Er is het mediteren op het woord van God. En is het mediteren van het leegmeidje van de hasses en alles. En die iepen te stellen voor de geesten van God of de kweergeesten. En dat een gevaarlijke zaak is. En toen het laatste hebben we schon naar spot en spotters. Wat voor mensen binnen dat? En waar bart dat? En vaak hebben je net in de rekken wanneer dat gebeurt. Vaak in je eigen kerken. Dat we moeten goed opletten en zien, zodat we ons net openstellen voor de spotters. En net meegaan met de leiders en de dominees die het haar net stellen willen onder de apostolische leer. Toen hebben we zo'n naar Petrus in zijn tweede brief, doet zei dat in Paulus zijn brieven er vaak wel dingen binnen die moeilijk binnen te begrijpen. En dat er dan mensen binnen die net volwassen binnen in het leven en die teksten en oren ook verdraaien. En dat is dus ook dat spotten waar we het over gaan. Het lijkt er dus op dat ook in het Nieuwe Testament die scheidingslijn er nog steeds is. En die antithese dat het een belangrijk thema is, ook in het Nieuwe Testament. Dan wil ik mij die gaan naar het boek van de Handelingen van de Apostels, hoofdstuk 20. Want in hoofdstuk 20, daar is Paulus met de oudsten van de gemeente van Ephesus. En daar was kageter harren. Te beginnen bij 29. Dit weet ik, als ik voort ben, zullen vrede wolven bij me inkringen, die de keppel net maaien zullen. Ja, uit je eigen ruimte zullen mannen naar voren komen die de wierheid verdraaien om gemeenteleden mee te krijgen. Wees daarom op je iepenst en vergeet net hoe ik je met 3 jaar lang nachts en dags aan één treed wij, man voor man, met tranen waskage gehad. En mij denkt dat deze waskaging van Paulus aan de oudsten van Ephesus ook hier today waar naar voren komen moet, als een waskaging van de kerken, waar ook mensen binnen die te spot hebben met wat de apostelen geschreven hebben en zeggen dat we daar net naar luisteren moeten. Dat het lijkt erop dat ook in het Nieuwe Testament en hier today dat die scheiding tussen goed en kwaad, dat we dat goed in de rekken houden moeten. Want dat is een hard thema ook in het Nieuwe Testament.
Dat hebben we schon in de waskagingen van Petrus en nou ook van Paulus. Als we zoeken naar de gelijkenissen van Jezus, dan zoeken we daar ook heel tijd de scheiding tussen goed en kwaad. Bijgelijks als we zoeken naar Matthäus hoofdstuk 13. Dat begint bij de gelijkenis van de saaier. Vaak is het beter om te zeggen de gelijkenis van het sien en van de groen. Want daar gaat het eens om. Wat beter mij het sien op verschillende soorten groen. En dan zorgen we dat er weer scheiding is. Een bulte van de goede zie komt eens net in de groen te landen. Want de vogels komen en pikken het mee. Maar er is vanzelfs zie dat wel in de groen komt en dat ook uitkomt. En dan kunnen we zeggen, minsken die het evangelie liedje aan te nemen. En die leeuwen binnen. En die christen binnen. Maar er is een waskaging hier. Want een soort van dat soort minsken gaat net staan. En als het plantje wat grutter begint te worden, dan worden echt de stiekels en het oren onkruid om haar heen wat grutter en grutter, zodat het deurgaat. En echt oren die wel opgroeien, maar ohne eens geen vrucht jouwt. En dan zoeken we daarna in de gelijkenis van het goede weet en het minne weet. Het wilde en het goede. Dus het gaat over het naad en het gaat over plantjes die daarop liedje, maar geen vrucht jouwen. En ook in het laatste Bijbelboek, de iepenbiering van Jezus aan Johannes, daar zullen we de hele tijd het verschil tussen goed en kwaad. De mensen die bij de Heere jaren en zien engelen, en de mensen die bij de duivel jaren en hem volgen. En dan zullen we in hartstikken 2 en 3 dat Jezus de Zoon kerkengemeenten aanschreeuwt. Dan zullen we daar ook dat er goede gemeenten binnen die haar houden willen aan het woord van God. En er binnen verkeerden die een laatste waskaging krijgen. En oren die nog waskagen worden omdat ze ook de spotters in haar ruimte het tal letten. Dat als we preken willen zoals het woord van God het zegt, dan moeten we hier ook op letten dat we aandacht jouwen aan de antithese. En net krijgt toch dat alle mensen in de kerken wel goed binnen of zonders binnen. Nu moeten we nog eens wat praten over die mooie beam. Die mooie beam die staat als een beeld van de rjochtfeardige mensen die haar graag verdiept in het woord van God. We hebben zien dat die goede beam, die mooie beam, in tegenstelling beschreven wordt als het schaf dat binnen de kweermeesken. We hebben zien, die beam die is gâns grut, maar dat schaf, dat is iets wat verwaait. We kennen ook zeggen, die beam is kleurig en in het blad en in de vrucht, maar het schaf, daar zit geen kleur aan. En dan zullen we dat die beam, die kan wel honderden of duizenden jaar oud worden, maar dat schaf, dat is maar in 1 jaar en dan is het voort. En we zullen vanzelfs dat die beam, die had blad, dat schaadt jou voor mensen en voor beesten. En die vrucht jou voor elseneen, die daarvan genieten kan. Maar er is nog 1 ding. En dat is nog net zo lang volien dat mij dat eens in zin kwam. En dat is dit. Die beam die is Plante aan de Wetterstreamen. Maar dat schaf dat verwaait, dat had geen plek om te staan en staan te houden. Die beam die moet sterk staan blijven in de storm. Maar dat schaf dat waait mij op alle wind van leer. Dit doet me denken aan wat Jezus zei in Johannes 15. In Johannes 15 had Jezus het door de echte druivenbeam. Ik ben de echte druivenbeam en mijn heid is de hofker. Elke rank aan mij die geen vrucht jouwt, die helpt er eruit. En elke rank die al vrucht jouwt, zuiver het er, dat er namste meer vrucht aan mij. Nou binnen jemme al zuiver, troch het woord, dat ik tjen jemme zijn haf. Blijf dan mij verboen, lik als ik mij jemme. Lik als de rank uit hemzelfs geen vrucht jaan kan,
als net aan het druivenbeam bloeit, zo kunnen jemme het like min, als jemme net met mij verbonden blijven. Ik ben het druivenbeam, jemme de ranken, die in mij blijft, lik als ik in hem, die jouwt gâns vrucht, want buiten mij om kunnen jemme niet dwaan. Die net met mij verbonden blijft, wordt voortsmieten, lik als de rank, en verwiel het. Men vondel het ze bien waar en smiet ze in het vuur en dan verbranden ze. Er is de wienstok en daar binnen de ranken. En Jezus zei, ik ben de ware wienstok, mijn heid is de landsman en jemme binnen de ranken, от jemme het wordt jere. Maar net alle ranken in de wienstok jouwen vrucht. Als ze geen vrucht jouwen, dan zitten ze net echt vast in de wienstok. Dan krijgen ze net het libbensap van de wienstok om daarmee vrucht te jaan. Achter het huis hier bij ons staat een grutte boom. Ik heb hem zelfs Plante, maar nu is er al zo hoog als het huis zelfs. En in die boom, daar zag ik toeken en toekjes waar geen blad aan zit. Zag deze toekjes en deze toeken, die binnen daar. Ze binnen pad van de boom, maar eens echt net. Ze krijgen net het sap wat uit de wortels terug de boom gaat, dat komt net in deze toeken en toekjes te landen en daarom kunnen ze echt geen blad hebben. En in de eind worden ze eruit lutsen of waaien ze eruit en dan verdwijnen ze of dan verbranden ze in het vuur. Bist du hikke en tijd in een christelijk gezin, werd het leeuwen en de leefde voorop stonden? Gefeliciteerd. Hebben die ouders die meenamen naar de kerk, zodat hierin en hieruit het woord van God jaren koest en ik thuis uit de Bijbel lezen worden? Gefeliciteerd. Dan bist u ek Plante aan de Wetterstreamen. Want diezelfde die de beam Plante had, dat is uws heid, de Heere. En hij had dat dien uit leefde voor die en voor zijn volk. En wat doen we ermee? Willen we dan echt de wortels uitsteken in het goede groen naar het wetter toe? Willen we dan echt leren en lezen van het woord van de Heer en daaruit libben? Of smieten we dat voort en jouwen we daar geen waarde aan? Er zijn een soort christenen en mensen die naar de kerk gaan, die zeggen dat God alle mensen lief had op dezelfde manier. Maar dat is net zo. Het is wel zo dat God de hele schepping en alle mensen zo lief heeft, dat er zijn eigen zoon joen had om te sterven, zodat er zijn koninkrijk weer opbouwen kan. Maar hij had terug het Oude en het Nieuwe Testament en juurde die speciale liefde voor sommigen die er net voor oren had. En zo zeggen we dat in het Oude Testament dat er die speciale liefde hier voor Noach en voor Abraham en voor Mozes en voor het volk van Israël die zien worden jaren konen en zien goddelijke macht zijn konen, doet ze uit het land van Egypte tegen konen. God jouwt speciale jaften en zegeningen aan minsken die er net aan oren jouwt. We zeggen dat ook in Matthäus. We hebben het al gehad over de gelijkenis van de saaier, of de zie en de groen. Nadat Jezus dat verhaal vertelt hier, kwamen zijn discipelen naar hem toe en die zeiden, waarom praat je altijd in gelijkenissen? Nou, dit is wat Jezus zei. We beginnen naar Matthäus 13. De leerlingen kwamen bij hem en zeiden, waarom broeken jouw gelijkenissen in jouw taspraken? Hij antwoordde, voor jemme is het wijlijn de mysteries van het hemelske rijk te verstaan, maar voor harren net. Elk die wat had, zal daarbij krijgen meer als genoeg, maar een die het niet had, zal ook nog aannomen worden wat er had. Dat ik bij harren gelijkenissen broek, is daarom dat ze wel zien zullen, maar net te inzicht komen en wel jaren, maar net opnemen en verstaan. Nou, vaak is het zo dat je net in een christelijke zin opgegroeid bent en dat je echt net in het kerken de hele tijd het woord van God jet hast, maar nou hast doch al toegang
tot het woord van de Heer. En zelfs in deze podcast kerst ik opnemen van de Wetterstreamen van de Heer. Wat doet er mij? Je is echt in wortels uitstekken naar het levenswetter dat Jezus die jouwt. En daarom ik vruchten dragen voor de God die in heid is, die schepen had, die leefde, libbene en alles joen had. Wilst ik mij hem libje, zodat die segen kerst ervaren aan het eind van die libben jaren. En dat dan ik mij hem libje meist in alle eeuwigheid. Stek daarom die wortels uit en zoek je het levenswetter op. Neem de tijd om het woord te lezen, te bestuderen en daarover te mimeren, bij dag en bij nacht. Want er binnen spotters, kwee minsken en kwee geesten. Paulus waskar het daarover in zijn brief aan de Efeziërs. Laten we daar nog één keer naar zien. Hartstikke 6. Bij einsluiten sykje je sterkte in de Heere en zijn grutte macht. Ris je uit met alle wapens die God jouwt, om de gloepske streken van de duivel steen te kennen. Want uw strijd gaat net geen minsken van vlees en bloed, maar geen machthavers, de oerheden, geen wraadbeheerskers van deze tjustere tijd, geen boppe ierske kweegeesten. Griep daarom naar alle wapens die God jouwt, om als de kwade dag komt, hem verwarren te kennen en niet hem de hele opdracht uitvierd hebben, hoek te houden. Wat kan ik je nog van zeggen? Ik zou zeggen, mimer je over de waskaringen van Petrus en Paulus. Denk erover na, neem het in op en bid aan de Heer voor inzicht en voor het eeuwige leven. En God mij die zegen je. Amen.